Vandaag is eigenlijk een mooie dag voor SeaMine in zijn geheel. Verleden week opende op de SeaMine-site van Genk SeaMine Crib. Dat is een verzamel- en broedplaats voor bedrijven die actief zijn in de creatieve sector. We zijn nu een jaar en een half bezig en voor de volgende stap te nemen moesten we echt wel naar een goede uitvalsbasis. En dan zijn we op zoek gegaan in verschillende plaatsen, zelfs buiten Limburg. Maar uiteindelijk zijn we hier dan toch terechtgekomen, ook omdat we voelen dat er echt een vibe hangt in Genk. Er zijn hier opportuniteiten en mensen willen hier vooruit, dus dat vonden wij gewoon een must om hier te zitten. Walking the Dog is een bekend internationaal animatiebedrijf, opgericht door 2 Limburgers. Zij kozen voor hun tweede vestiging voor de creatieve site van Genk. We hebben wel gekeken wat is de beste tweede setting. En daar is ook Leuven gescreend geweest, Antwerpen, Gent. Kwestie van welke stad kan wat bieden, ook aan logement voor mensen. Maar uiteindelijk heeft SeaMine het gehaald omwille van het feit de school en tegelijkertijd ook, laten we zeggen, onze Limburgse roots en een soort van incentive met het mooie gebouw dat we gekregen hebben. Wow. Il y a 3 règles que tu ne devras jamais oublier. Ne pas toucher à mes aiguilles, je sais. Qu'est-ce que c'est? We hebben bewust gekozen voor SeaCrib eigenlijk hier in Genk omdat er een soort van discipline, verschillende disciplines waren waar wij sowieso gebruik van kunnen maken. We werken met animatoren, maar ook met programmatoren. We werken met mensen die models maken, dus ook met designers. Dus op dat soort fronten hebben we eigenlijk nood aan verschillende soorten van talenten. En we hebben eigenlijk gevonden dat SeaMine of SeaCrib eigenlijk op dat vlak en ook de bedrijven die er zijn gevestigd ons op dat vlak het meeste konden bieden. Ook de komst van het Microsoft Innovation Center is een grote meerwaarde voor de SeaMine Crib. Sinds dat we naar hier zijn verhuisd, zie je dat je merkt enorm veel dynamiek tussen de bewoners op. Je ziet daar ook nieuwe ideeën ontstaan tussen die verschillende organisaties, bedrijven die op zich niet veel met elkaar te maken hebben. Je ziet daar heel veel nieuwe ideeën ontstaan en van daaruit uiteraard wordt innovatie gestimuleerd en kunnen weer nieuwe bedrijven, nieuwe spin-offs ontstaan. We hebben hele mooie projecten in het verleden ook samengedaan met deze partners, onder andere in het Human project, waar we eigenlijk hebben aangetoond dat creativiteit, innovatie, gecombineerd met traditionele industrieën, eigenlijk kan leiden tot heel mooie nieuwe producten. Voor Limburg is de uitbouw van SeaMine Crib een belangrijke stap in de verdere economische groei. Het provinciebestuur en de stad Genk zetten daarom fors in op creatieve economie. SeaMine zijn 4 pijlers: educatie, creatieve economie, cultuur, recreatie, toerisme. En ik denk dat we vandaag die pijler van creatieve economie echt body geven, echt een gezicht geven. En dat is heel belangrijk, dat je niet kiest voor 1 element, maar dat je kiest voor die crossovers, die kruisbestuiving tussen al die elementen. En dat moet een uitstraling hebben naar de bedrijven hier, maar eigenlijk naar Genk en heel Limburg. Genk heeft dat inderdaad op een schitterende manier aangepakt. En vandaar dus dat wij dat ook bepleit hebben bij de Europese instanties om daar ook middelen vrij te maken vanuit het Europees Fonds voor Regionale Ontwikkeling, de zogenaamde EFRO-middelen. De creatieve sector in Vlaanderen is ondertussen goed voor 70.000 jobs. Wij mogen de maakindustrie uiteraard niet verwaarlozen, moeten we blijven op inzetten. Maar anderzijds is het ook zo dat in onze West-Europese samenleving wij stilletjes aan ook een transitie moeten maken naar een economie die gedreven is door kennis, de kenniseconomie, maar ook een economie die gedreven wordt door innovatie. En dan denkt men aan de nieuwe creatieve economie. En dat proberen wij eigenlijk voor een stuk hier van de grond te krijgen in Limburg, meer specifiek ook hier in Genk. De SeaMine Crib heeft ondertussen al 12 bedrijven die zich hier gevestigd hebben. Hier is zeker nog mogelijk voor een 5 tot 10 bedrijven extra. Maar we hebben ook andere locaties op de site die verder kunnen uitgebouwd worden. Vandaag al 165 werknemers, 22 bedrijven en we beginnen pas vandaag. Come on and get it, 'cause I got the fire. Now you put it on me, I'm taking you higher, I'm ready.